Hotel Ritz, champagne and caviar. But no one ever showed me the reverse. Come on, drukken. And it really hurts. Baby, it really hurts. They try to sell your body and your soul. Ik zie het. Ontspan je, we gaan eerst even praten. Hoe heet jij? Marie-Jeanne van Dijk. Marie-Jeanne. Wat een hele goede keuze van nummer. Prachtig. Ja, ik had het u eigenlijk helemaal willen laten horen. Het is een prachtig lied. Het is een fantastisch nummer. Ja. Ik had het u ook helemaal willen horen zingen. Ja. En ik ga heel eerlijk zijn, het was ook perfect gebracht. Heel geloofwaardig. Heel overtuigd. En zelfs heel breekbaar. Ja. En het is een kunst om dat breekbare te zingen. En dat heb je fantastisch gedaan. Dank u wel. Dank u. Even voor alle duidelijkheid. Oh, pardon, Karen. Marie-Jeanne, ja. Ik heb als eerste gedraaid. Ik weet het. Kunt u dat onthouden bij uw keuze zo meteen? Ja, ja. Ja, goed. Dat ten eerste. Ten tweede. Ja. Wat een graaf wijf, zeg jij. Ik ben een beetje jaloers. Oei. Omdat ik vind dat fantastisch wat jij doet. Dat is helemaal mijn ding. Echt? Walter, dit is mijn ding. Ja, ik weet dat. Ik heb het begrepen. De boodschap is aangekomen. Sorry dat ik gedraaid heb, hè? Ja, ik vind dat heel erg. Dus ik ga nu alles uit de kast halen dat Marie-Jeanne voor mij kiest. Oh, ik heb zoveel plannen met u. Ik hoop jij ook met mij. Ik volg haar betoog helemaal. Dat moet zoiets heel zwaar aankomen bij haar als je voor mij kiest. Daar vond ik. Ik ga sowieso wenen. Ik voel het nu al. Als je niet voor mij kiest, ga ik wenen van verdriet. Kies je wel voor mij, dan ga ik wenen van geluk. Dus sowieso, okay. Je gaat me zien blijven. Dus waarom ik... Ik niks meer aan rijden. Nee, ik denk dat het gewoon tijd is dat u een keuze gaat maken, mevrouw. Ja. Tussen deze twee. Ik ga voor Karen. Oh my God. Oh, ik ben het. Ik ben zo blij. Zijn je blij dat ze? Maar zelfs je nagellak is knap. Maar hoe zie je dat nu? Hoe graaf is dat? Wauw, ik ben zo blij met je. Oh my God. Dat past bij mij. Ik heb het gezegd, hè, dat ik geen blij ben. Ik ben zo blij. Ja. Zijn dat uw dochters, of wat? Ja. Oh, en de man. Natuurlijk. Oh. Ze zijn maar heel, heel trots. Ze heeft dat fantastisch gedaan. Ik ben de gelukkigste mens op de aardbol. I love you. Love you. Tot snel, hè. Ja. Ik ben een dolgelukkig mens. Amai. Morgen wel gewoon lesgeven, maar...
Hai, vandaag wil ik toch nog wat genieten, hoor. Echt wel. Ik voelde dat ik niet meer aan. Nee, je mocht ook niet van mij. Ik ging je kapot maken. Echt, hoor. Als die voor u had gekozen, ik had wel eens een taant eruit geslagen. Oh, amai. Heerlijk, mens. Je hebt wel een winnaar, hè? Maar dat, sowieso. Dat is een winnaar. Wauw, jongens. Voilà, ik ken haar, hoor. Ja.